Marten Dijkstra uit Oudenboorn is een van de deelnemers aan de proef, die het aan 3 jaar dwarje sil. Dijkstra werkt op een bedrijf met veen en kleigroen. Het veen klinkt op een soort plekken in Friesland in, vanwege een te lege wetterstaan. Dat vormt een bedreiging voor de toekomst, omdat de bijem zakt en er haast niet meer groeien wil. Je kan je eigen net sluiten voor de teleurgang van een bepaald landschap. En ik vind dat wij als boeren, als grootste groenbezitters in Nederland en Friesland natuurlijk, dat we daar ons eigen absoluut net versluiten mogen. De proef is bedoeld om het wetterpeil in tijden van droogte, maar ook in tijden van te volle wetter, beter te beheersen. Als wij berekenen dat het voor die landbouw een aantrekkelijk perceel biedt, maar tegelijk die snelheid van die uitbraak van die veen, dat we dat beperken kunnen, dan boeken we succes. En dat is iets wat de provincie en het wetenschap graag willen. Een betere beheersing van het groenwetterpeil in veengebieden is net alleen nog goed voor de boer, maar voorkomt ook de uitstoot van CO2 toch rotting van het veen en vormt tegelijk een behoud voor het landschap. Op deze plek waar we hier staan, is het veen zo'n 4 of 5 meter diep. Dus dat beschut nogal wat. Dan hebben we aan z'n polders per 100 jaar, maar een wetterpeil zo'n 4, 6 meter onder zee. En dat is natuurlijk haast net te doen in de toekomst. De intensieve drainage laat in de lengte van het land, maar een tussenruimte van 6 meter. Bij Dijkstra is de drainage met juli online. Het wetter staat bij hem op dit stuit een stuk hoger in de sletten als in de groen. Door de drainage zou het groenwetterpeil hoger worden moeten. Maar na 3 weken gaat dat nog net zo goed. Het is nog vers, het is nog kwart, maar ja, dit jaar is al online, al 3 weken online. Zo zeggen, ik zou al een beetje effect verwachten, maar ja, metingen moeten dat uitwijzen. En eigenlijk moeten we dan ook nog een goede wier te rieten hebben. Hoe zo'n 3 jaar maar duidelijk wijzen of de nieuwe drainagemethode echt vertuten docht.